Among the values of Stendon are tolerance and respect for other nationalities and other cultures. And to support these values, the prayer rooms and the contemplation center was made. And this is actually a good chance for students to come here and pray and to be in periods of silence and to meditate. So Stendon completely supports their values with the Contemplation Center. Nou, de kern van mijn opleiding is werken met de mens en de samenleving. En dat merk ik ook heel erg in de opleiding. Je bent constant met elkaar bezig. Een paar jaar geleden ben ik betrokken geraakt bij SIFE. Dat staat voor Students in Free Enterprise. Met deze organisatie draag je kennis over aan minder bedeelden over de hele wereld. Een voorbeeld hiervan is bijvoorbeeld Afrika. Daar hebben we gewerkt met ondernemers in de township en daar hebben we de bedrijfsvoering op peil gebracht.